hoe ben je eigenlijk in de muziek terechtgekomen? Want ja, iedereen heeft natuurlijk wel een beetje zijn eigen verhaal. Van, nou, ben je bijvoorbeeld geïnspireerd geraakt door een bepaalde artiest? Of had je ineens zelf zoiets van, ja, ik word zangeres? Rapper Sjors. Gewoon Jasper en Bijna. Okay. Nu op Link FM, Debbie Leona en live How Come You Don't Call Me. And sometimes I feel Nou, we zitten hier op de bank met Debbie Leona. Welkom in de studio. Ja, dankjewel. Stel je eens voor, hoe ben je in de muziek terechtgekomen eigenlijk? Zingen vond ik sowieso altijd al heel erg leuk. Ik heb ook op de middelbare school hadden we muziek als vak ook examen ingedaan. En ja, dan moet je een keuze maken, wat wil je hierna gaan doen? Want ja, je moet toch een vervolgstudie kiezen. En toen heb ik eigenlijk stoute schoenen aangetrokken en auditie gedaan bij de Popacademie in Rotterdam, Zatki. En daar ben ik zo aangenomen toen de tijd. En toen is eigenlijk het balletje wat meer gaan rollen. Wat zijn je hoogtepunten tot nu toe? Want je bent eigenlijk al best lang bezig met muziek. Maar heb je ook al echt wel een hoogtepunt? Dat je denkt van, ja, daar, als ik daaraan terugdenk, dan gelijk, dat was het beste wat ik heb meegemaakt. Toen ik af moest studeren van de Popacademie, moest je een eigen optreden in elkaar plans, om het zo maar te zeggen, moest je alles zelf regelen. En toen heb ik Theater Zuidplein afgehuurd. Mm. En daar heb ik samen zeg maar met klasgenoten een band neergezet met backings. Ik heb posters laten maken, daarvoor een fotoshoot gedaan. Lichtmensen geregeld, geluidsmensen geregeld. En dat was echt gewoon echt een waanzinnige avond. I get to see the stars you left on my heart. I was living in a now I'm falling apart. My heart is tearing to pieces. Tears on my face. A redemptive end. That's how I remember those days. Dan nu de dilemma ronde met toch wel lastige keuzes tussen twee bepaalde opties. En maar gelijk te beginnen met de eerste: uiteten of thuis eten? Ik vind dat sowieso wel lekker om buiten de deur te eten. Ik ben eigenlijk sowieso zelf eigenlijk nooit thuis, om het zo maar even te zeggen. Dan gaan we nu naar een artiestendilemma. Dua Lipa of Rita Ora? Ik ga denk ik voor Dua Lipa. Ik kan naar Dua Lipa wat langer luisteren en wat langer geboeid blijven. Ik vind haar nummers ook echt heel tof. Ben je liever iemand die thuis op de bank zit op een zaterdagavond? Of ga je toch liever uit naar een kroeg of naar een club? Vroeger ging ik echt heel veel uit. Echt wel 2-3 keer per week of zo. Maar de afgelopen jaren ben ik wel een beetje saai geworden. Ook omdat ik heb echt een heel druk leven, best wel. Ik werk elke dag en elke avond staat er wel van alles op de planning. En ook weekenden, omdat ik zelf muzikant ben en mijn vriend is ook muzikant. Dus wij hebben eigenlijk elk weekend bijna wel een drukke planning. Dus als we dan zeg maar een planningloos weekend hebben, dan zit ik al met een dekentje het liefst op de bank, Netflix. Klinkt heel bekend inderdaad. Ja. Af en toe moet je die avond druk gewoon tussen hebben. Juist, ja. Wil je liever optreden in een grote zaal of in een kleine zaal? Het heeft allebei wel zo'n charmes. In een kleine zaal is het wat sneller, wat intiemer. Aan de andere kant, in een grote zaal heb je wel sneller echt wel die kick, zeg maar. Ja, de droom is toch altijd wel een grote zaal. Ja, dan zou ik er ook voor gaan. Juist. En dan zijn we aangekomen bij het laatste dilemma. En dat is eigenlijk een onderlinge competitie tussen mij en Jasper. Dat stellen we aan elke artiest. En ja, ik moet zeggen, je vriend zit hier achter mee te kijken. Dus het gaat nu om de beste interviewer. Daar gaat het altijd om. Maar om niet no hard feeling. Maar Jasper of Perry? Jasper. Dankjewel. Dan is het bij deze gelijkspel, Jasper. Ja. Als je nou net als Debbie een lokaal talent bent en je wilt die aandacht op de radio of op tv bij Link Media, geef je dan op talent@linkmedia.nl en wie weet zit jij ook naast ons op de bank.